Ik ga helemaal stuk. Kom allemaal in de raden die hier het eten. Dan. Chocolatje. Lovebirds. Laat eens zien, wat heb je gedaan? Papa heeft Jules de Dior ketting opgeruimd. Wat een kut. Wat deed hij? Goedemorgen, ik ben nu half aan het opmaken en ik heb net een ontbijtje gemaakt voor ons. Dus ik ben alles tegelijk aan het doen. We gaan voor het eerst. Gaan we nu deze coole gouden smeg gebruiken. Want we hadden nog broodjes over van gisteren in de winkel. Dus dat kunnen we nu lekker roosteren. En dan heb ik wat eitjes gekookt. Die moet ik even pellen. En dan heb ik gewoon lekker met beleg. Even voor ons simpel, maar lekker. Maar ik vind het echt leuk dat we deze weer gaan gebruiken voor het eerst. Nou, mijn make-upjes liggen hier. En wat ik al zei, ik ben me een beetje aan het opmaken alvast. Nu we willen zo gaan wandelen. Dus daar heb ik heel veel zin in. En ondertussen ben ik de vlog aan het kijken van deze zaterdag die nu online gekomen is. Dus dat is heel leuk. Die staat hierop. En ik vind hem echt weer leuk geworden. Voor mij is het ook altijd een beetje weer een verrassing. Want soms weet ik niet meer wat ik allemaal gefilmd heb. Dus dat vind ik echt wel leuk. We kijken hem altijd zelf. Dus dan weten jullie dat ook. En ja, ik vind deze ook weer heel erg leuk geworden. Ik ga nu even lekker ontbijten. En dan zou ik dit weekend veel filmen. Omdat het vorige weekend vergeten was. Tenminste, ik was de camera vergeten. Dus, oh. We gaan even lekker wat eten. Je zit er weer te bietsen. Nou, chapeau hè. Ze weet het al. Ik heb hier alvast twee bordjes gepakt, want ze krijgen ook een geprakt eitje. En misschien doe ik er nog wel een beetje ham doorheen. Hè? Ze weten het al. Nou, broodjes zitten erin. Ik ben benieuwd. Eerste keer, first time. Nou, wij hebben lekker gegeten en ik heb zojuist, moet je opletten. Ik heb voor jullie een gekookt eitje geprakt met filet er doorheen en stukjes ham eroverheen. Dat vinden jullie wel lekker, hè, Kam? Chubby? Ja. Kom, we gaan het jullie geven. Kijken of dit lukt zo. Ja, dat lukt. Oké, het is tijd. Ga zitten. Kom op. Chapo. Ga zitten. Goed zo. Kamba ook zit. Goed zo. Allebei zitten. Wachten. Wachten. En ga maar. Ga maar. Het raar dat ik hoor mezelf op de achtergrond, maar dat is de vlog. En ik ben nu een nieuwe vlog aan het maken voor jullie. Oh, wat is het lekker. We zijn lekker aan het wandelen. Oh, dat was een puppy. Dat was een puppy, die wilde spelen. Hé, hey, is toch helemaal niks, Chapo. Chapo is voor alles bang, joh. Goed zo. Hier, nou, nu loopt hij wel, ja, weg van de hond. Chapo! Hé, hey, doe eens normaal jij, joh. Dat is een puppy. Ben je toch niet bang voor? Kom maar. Ik ben echt benieuwd waar we uitkomen als we zo lopen. Ja. We zijn nog nooit hier geweest. Als je een hond hebt, joh, je ontdekt heel veel leuke plekken waar je niet eens het bestaan van wist. En dan loop je in Heemskerk en dan zie je dit. Kijk, die paarden hebben allemaal sterretjes. Hoe schattig. Kijk, en die op zijn kont. Hoe leuk. Hij is mooi, hè, deze, Daan. Nou, als het jouw paard is, laat het weten. Maar je hebt het heel leuk gedaan met die sterren. Hè? Ja. Kijk. Oh, Gamma, die is weer voor niemand bang. Wat vind je ervan? Wat een mooie, zeg. Oh, wauw. Daar komen ze. Ze denken zeker dat ze eten krijgen. Nou. Kijk, bij deze zie je het heel goed. Zie je die sterren? Die is echt goed gelukt. Wat leuk, hè? Toch blijft het leuk, die paarden. Vind ik. Kom maar, joh. Wat zit je hem uit te dagen? Mijn paard vindt het ook wel interessant, hoor. Ja.
Daar achterin, die zien jullie niet, maar er zit een heel klein schattig zwart paardje. We hebben dus weer een dier gevonden bij onze wandelroute. Ik ga even kijken of ik hem kan filmen. We hebben echt een heerlijke route. We gaan helemaal door de duinen van Heemskerk. En we zien hier net weer zo'n buffel staan. Oh, daar is hij. Kijk of jullie hem zien. Hij loopt niet. Volgens mij zijn het er meer dan. Ja, klopt. Je hoort ze gewoon allemaal dingen breken. Nou, ik weet niet of jullie het hebben gezien. Er is zo'n groot oranje. Een soort van stier. Oh, er zijn er heel veel. Ik weet niet of je het ziet op de camera. Waarvoor moet je altijd aan de andere kant lopen waarvan ik je bandje heb? Oh, wielrenners. We hebben nog een dier gevonden. Een kleine raptor. Nou. Het is wel echt grappig wat je allemaal tegenkomt hier. We wandelen gewoon nog steeds lekker. Hoe lang zijn we al aan het wandelen? Volgens mij ging het 1:15 weg. Ik weet niet, hoe laat is het nu? 2 uur zijn we aan het lopen. We zijn al 2 uur aan het wandelen. Oké, er zit ook een ezel daar. Die raptor, die heet het. Nou. Nah. Ik ga helemaal stuk. Kom allemaal in de rare dieren tegen. Oh kut, hij gaat wegrennen. Ik probeer in te zoomen voor jullie. Het is een soort van pelikaan, joh, wat daar nou weer loopt. Zien jullie hem? Ik heb hem niet gelogen, het is echt zo. Moet je kijken, wat een beest. Ik schrik me dood. En het grappige is dat het nu gaat regenen. En wij een uur van huis verwijderd zijn. Dus zonnebril in de regen. Dit is wel echt kut. Gewoon. Nu wil je gewoon thuis zijn. Heb jij dat ook niet? Ja. Ik ben thuis. Een uur of zo. Anderhalf uur wandelen nog. Ik hoop het zo stopt met regen, jongens. Nou, we zijn weer thuis. Na 3 uur wandelen, jongens. We zijn helemaal kapot. Ik heb die hondjes wat lekkers gegeven. Die gaan zo meteen ook gewoon slapen, denk ik. En die worden niet meer wakker. Die worden voorlopig niet wakker. Morgenochtend. Hoe laat is het nu? Het is nu... Nou, kijk. Hier bewijs. Het is... 4:15. We gingen 2:15 weg. En het is 4:15. Dus reken maar uit. 3 uur. Gewandeld. Nou. Ik heb de lamp aangedaan. Ik ga zo even die kaars aan doen. Die is een mooie. Nou, hoe mooi is onze zit zo, jongens. Dat is toch geweldig. Echt heerlijk. Ik ga er nu niet meer uitkomen. Ik ga alleen nog even de kaars aan doen. En dan gaan we chillen. Deze ruikt echt zo lekker ook. Als je deze aanzet, dat is niet normaal, ruikt meteen je hele huis ernaar. Nou. Gaan we nu in deze hoek zitten vandaag? Gezellig, hè? Ik heb net weer gekookt hier, zoals jullie zien. En ik heb niet wat makkelijks gemaakt. Ik heb me weer niet aan mijn woord gehouden om te relaxen. En te blijven liggen op de bank. En ik heb even een half uurtje gekookt en het zit nu in de oven. Dus dan hebben we wel weer lekker eten. En nou ja, ik kan nu wel weer zitten, even lekker niks doen. Want anders zou ik zo zonde. Lang in de oven, voeding. Ja? Is het lang in de oven? Ik denk 3 kwartier of zo. Zo, dat is lang. 3 kwartier, een uur. Maar we hadden natuurlijk die kip en alles al in huis. Super zonde als ik het niet ging maken. Ik heb het nu net in de oven gezet. Ik zal het even filmen. Maar dit is dus het rijstgerecht, het Spaanse. Wat ik al een tijdje wilde maken. Het zit nu eindelijk in de oven. Ik zie dat het allemaal met water en rijst is. En een lekkere saus. En die gaat nu 3 kwartier eerst. Soms moet ik hem even omscheppen.
En kijken of het goed gaat. En ik denk dat hij wel heel lekker is. Wat ik heb gedaan is, ik heb lekker chorizo spekjes, kikkererwten ui, knoflook, kip. En dat is het volgens mij. Heb ik gebakken in een pan met tomatenpuree. En uiteindelijk wat paella kruiden en alles. En toen water erbij gedaan, tomatensaus ook. En toen de rijst erin gegoten in de ovenschaal. En die zit nu in de oven. De bedoeling is dat het water nu in de rijstkorrels zuigt, zeg maar. Oftewel dat de rijst kookt nu in de oven. Dus het is een soort van eenpansgerecht. En de rijst die gaat dus nu in de oven samen met de kip en de spekjes. Dat ga ik natuurlijk ook verder mee. En soms moet ik dus even omscheppen. Omdat, of water erbij doen. Dus even aankijken of de rijst meer water nodig heeft. Ik heb er een kilo rijst in gedaan. En dan wel paella rijst. Dus echt een lekkere, dikke rijst. Een beetje plakkerige rijst. En ik zou zo meteen weer laten zien, als ik hem ga omscheppen, hoe hij er dan uitziet. Over een kwartiertje ga ik dat weer even doen. Dus ik ga nu weer even op de bank liggen. Nou, jullie kunnen zien dat de rijst al wat... ja, je ziet eigenlijk geen water meer, om het zo maar te zeggen. Dus het is wel goed aan het garen. Ik ga er nu wel even wat water bij doen. Anders gaat het te hard. Nou, ik zal even het lampje aandoen. Maar het is klaar. Echt heerlijk. Ik ben nu aan het opscheppen. Dat doe ik even vanuit de oven. Maar het is dus klaar. En het heeft wel een uur geduurd. Niet zo langer zelfs. Lekker kikkererwten in ook. Spekjes, kip. Nou, het ziet er echt heerlijk uit. Yummy. Een soort van paella uit de oven. Heet smakelijk. Nou, lekker bruin aan het worden bij mijn ouders in de tuin. Lekker helemaal niks op mijn gezicht. En echt een beetje aan het verkleuren, dus dat is echt chill. Maar mijn ouders hebben natuurlijk ook echt wel een heerlijke tuin. Moet je kijken. Hier liggen we allemaal. Gezellig. En alle hondjes zijn er natuurlijk ook. Dus dat is ook super leuk. We kunnen gewoon de hele tijd lekker buiten spelen. Hoi! Kom, kom. Chip potje. Lovebirds. You. Lekker. Hola, mama. Mama. Hey, stinky. Lig je lekker in de hangmat? Schattig, hè? Jawel. Jawel. Laat eens zien, wat heb je gedaan? Papa heeft Jules de Dior ketting opgeruimd. Ik heb je bril gevonden. Nou ja, ik zag hem een beetje. Hij loopt hem al weken te zoeken. Ja, ik zag hem net. Waar was hij? Vindt het wel mooi zo'n schakelketting bij je pap? Ja, hè? Hij krijgt hem ook niet af. Niet stuk maken, hè? Tjoppo. Ik had een wachtrij voor namelijk. Hoezo? Ik kan hem gewoon online bestellen. Wel? Dior, echt? Ja, ik heb eergisteren nog gekeken. Ik vind hem ook leuk. Ook in Nederland? Weet ik niet. Ik kan hem gewoon bestellen. Zeg eens hi tegen de volgers van Romee. Joejoe. Hoi volgers van Romee. Joejoe. Oh, hi. Zijn het jouw echte zusjes? Zijn het echt mijn zusjes? Zeg maar die love you bye. Zijn echt mijn zusjes. Love you, okay. What are you making? Burgers. Zijn we bakken, maar ze hebben sperrips. Oh ja, sperrips hebben we ook. Ik kan niet jou een telefoon halen. Wat? Dan ga je het ophangen. Ik kan gewoon met haar. Waarom niet? Laat maar die glazen even zien, Jules. Nee, maar die moet niet komen. Laat maar die glazen maar eens zien. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag maandag. Zoals jullie zien ben ik lekker verkleurd, lekker bruin. Ik heb nu niks op mijn gezicht. Alleen heb ik een zonnesteek opgelopen door gisteren. Ik heb dus de hele dag in de zon gelegen bij mijn ouders. En dat doe ik de laatste tijd natuurlijk nooit meer. Omdat we alleen maar in de winkel zijn.
En nu was ik dus een beetje verbrand. En nou, ik had gewoon de hele dag in de zon gelegen. En toen kwam ik op een gegeven moment thuis. Ze waren onderweg, Daan en ik, naar huis. En ik voelde me ineens misselijk worden. En mijn hoofd ging pijn doen. Echt niet normaal. Ik ben gewoon, toen we hier eenmaal waren, echt naar boven gerend. Onder de deken aan liggen met mijn hoofd. Daan heeft mijn paracetamol gegeven. Die heeft nog lekker mijn hoofd ingesmeerd. Omdat ik zo'n warm hoofd had. En nou ja, het is nu maandag, de dag erna. En het gaat al wat beter. Maar ik ben dus thuis. Betekent dat de eerste dag is vandaag dat ik niet in de winkel ben sinds het coronatijd is. Dat ik ook voor de eerste keer dus even één dagje geen foto's maak vandaag. En ik probeer nu ook gewoon echt even uit te rusten en lekker te genieten van mijn dag vrij. Maar ik moet even beter worden en dan ben ik er morgen weer. Maar ja, het is best wel gek. Ik heb nu net eventjes een toastje gemaakt. Dus ik ga even wat eten. Mijn hondjes zijn lekker hier. Die zijn de hele tijd al met elkaar, elkaar aan het pesten om de botjes. Maar ik heb er toch allebei gegeven aan jullie. Hey Gam, je kan daar gewoon je botje pakken. Hij ligt daar. Ja. Maar ja, ze willen lekker veel aandacht. Ze vinden het heerlijk, denk ik, dat we even thuis zijn nog een dagje. Ik ben nu mijn zusje een vlog aan het kijken. Love jullie. Kom eens aan het knabbelen en kijk nou hoe lief dit is. Ik draai hem even om. Oh, schrokje van me. Mijn schatje ligt bij me. Gaan we lekker liggen. We zijn lekker aan het relaxen samen vandaag. Morgen weer klaar voor een nieuwe dag. Gaan we weer ons best doen, hè? Nou, ik heb even een citroensannetje voor mezelf gemaakt. Ik heb net twee doosjes op. Hondjes zijn lekker aan het spelen. Ik heb ze net even naar buiten gelaten. En ik ga nu de film kijken. April, May en June. Daar heb ik echt zin in. Dat is echt zo'n vrouwenfilm. En ik ben heel erg benieuwd naar deze film. Ik zal even mijn moeder en mijn zusjes appen dat ik hem heb gekocht. Dan kunnen zij hem ook kijken thuis. En hun zijn echt gek aan het doen, zoals jullie zien. Nou, even relax tijd voor mij. Voor mezelf. Gewoon even lekker meidendagje. Met mezelf. Een filmpje op en relaxen. En echt waar, dan ben ik weer helemaal klaar voor morgen. En ik heb nu alweer zin om foto's te maken voor jullie. Echt leuk. Nu ligt mijn andere lieve vriendje er weer. Belde ik? Ja. Heerlijk zo eventjes. Dat moet denk ik zijn. En ja, ik heb een KitKat gegeten zoals jullie zagen. Gewoon zo, ik weet niet, ik lig gewoon net. Oh. Het gaat weer wat beter gelukkig. Het is de dag van de dag. Deze ruikt zo lekker. Nou, ondertussen ben ik aan het koken, want ik voel me wel weer wat beter. Ik zal even laten zien wat ik ga maken. Weer met wat ik in huis heb. Ik heb nu een pannetje opgezet voor een omelet te bakken. Hier heb ik hier rijst dat al klaar is. En hier zalm teriyaki in de oven. Ik ga nog even boontjes doen met kokosmelk. En Chapo die hoort Daan, denk ik. Daan is net thuisgekomen van werk. En hij is weer aan het zingen. Ja, hoor je papa zingen? Ja, hoor je dat? Ik ben zo aan het filmen. Snel laten zien wat het geworden is vanavond. Ik heb lekker rijst opgebakken met saus en spersieboontjes. Een omeletje erbij gemaakt, zo'n lekkere dikke. En zalm uit de oven in een teriyaki sausje. En Daan die gaat lekker eten. Wel echt lekker.
zin in. Allemaal. Het is vandaag dinsdag. Ik voel me stukken beter, dus ik ben blij. Ik ben er helemaal klaar voor. Ik heb er zin in. Klaar voor een nieuwe week. Duurt nu maar 4 dagen natuurlijk. Dus ik heb er helemaal zin in. Ik heb nu mijn eerste item alweer aan, dat ik voor jullie op de foto ga zetten in een spiegel op Insta. En ik heb bedacht om te gaan beginnen met Insta TV. Dus ik wil eigenlijk elke dag wil ik filmpjes gaan maken. Van een bepaald iets in de winkel. Dus één filmpje voor de Reiner shirts, één filmpje van nieuwe collectie. En zo wil ik dat een beetje op gaan bouwen. Want zo blijven die filmpjes blijven natuurlijk altijd staan en mijn verhaal gaat elke keer weg. Dus dan, dat heb ik gisteren eigenlijk even bedacht toen ik op de bank zat. Voor de rest heb ik een hele leuke winactie bedacht met Sammy. Als we 10.000 volgers op YouTube krijgen. Dus volg ons account en subscribe. Want als we 10.000 volgers hebben, gaan wij echt iets heel leuks doen. Nou, ik zie jullie zo weer. Ik ga even verder met de foto's. En ik hou jullie op de hoogte wat we allemaal vandaag aan het doen zijn. Madelon is nu DM's aan het doen. Wij beantwoorden alle DM's op dezelfde dag of één dag later. Dus dat is best wel snel. Wat ik dan hoor vergeleken met anderen. Dus wij zijn er echt gewoon heel erg strikt op dat we altijd zo liefst mogelijk zo snel willen beantwoorden. Dus ik hoop ook dat jullie dat een beetje merken. En nou ja, wat ik zei, ik ga even verder met de fotootjes. En ik spreek jullie later. De nieuwe Reiners bikini zijn binnen met glitters. Ik ga ze nu uitpakken en dan zou ik ze even op de foto zetten. Maar ze zien er echt super gaaf uit. Die achterkant. Het is gewoon echt metallic. Goud. Yeah. Zo, ben ik weer. Ik werd even gebeld. Ik heb dus echt een heel lief persoonlijk kaartje gekregen. Van Jiska. En volgens mij is dat inderdaad het meisje die gewonnen heeft met de winactie. Oh. Heel lieve Romeine Daniel, super bedankt voor de leuke doos die ik gewonnen heb. Ik ben er onwijs blij mee. Ook ben ik super trots hoe jullie het doen in deze rare tijd. Ik ben jaloers op jullie inpakkunsten. Jammer dat ik zo ver weg woon, anders had ik zeker wat lekkers komen brengen. Nou, Jiska, echt super lief. Kijk, en heeft ze een foto van mij en Daan gevonden. Echt, dit was toen we in Antwerpen waren. 2 jaar geleden in december. Super bedankt. En dan heb ik er dus nog één. Gewoon, ik ga hem nu uitpakken. Ik heb nog een leuk kaartje. Kijk hoe schattig. Ik ben heel erg benieuwd van wie het is. Nou, dit is echt te lief. Kijk nou. Ik heb dus nu net een zelfgemaakte scrunchie gekregen. Oh, jammer alleen dat ik niet je Insta heb. Anders had ik je kunnen bedanken, Danique. Nou ja, ik ga het zo ook op Insta zetten. Dus dan hoop ik dat je het voorbij ziet komen. Hartstikke lief. Dank je wel, hè. Ook had ik van de week nog een kaartje gekregen van een heel lief klantje van ons die altijd hier komt. Shanoa, moet je kijken. Heeft ze helemaal gemaakt. Met gouden letters, knuffel en hartje van Shanoa. En dan ook de binnenkant. Nou, je hebt er echt werk van gemaakt. Ik wil je hierbij een hele dikke kus en knuffel geven. Want het is echt heel erg lief. Jullie doen het allebei super leuk, Romee en Dani. Alles wordt super leuk ingepakt door Dani. En Romee's stories zijn ook vet leuk. En helpen ook tegen de verveling. Sterkte en kusjes van Shanoa. Plus Chapo en Gamma doen dat natuurlijk ook super goed. En er zit er nog een heel leuk gouden pootje bij. Super lief. Ik zet al mijn kaartjes hier neer. Dan zien jullie dat. We hebben al best wel veel kaartjes gekregen. Hoe lief is dit? Nou, hier doen we het echt voor. En hier ligt er dan ook nog eentje. Toevallig dezelfde. Maar we krijgen zoveel lieve kaartjes. Heel blij mee. Nou, ik heb net weer alle bikinis en badpakken aangedaan met glitters. Nu draag ik dit mooie one size vest in het crème. Als jurkje. Echt heel erg leuk. Met een leuke riem. Ook deze riemen staan online voor 15 euro, dus het is geen geld. En hij is wel echt super leuk, hem ook in het zilver. Madelon is nu de bikinis aan het invoeren en online aan het zetten. Dus daar ga ik zo meteen een swipe up voor doen. En ik ga nu weer verder, want ik moest dit outfitje, moest ik dus voor iemand aandoen online voor op Insta. Izzy, een heel lief meisje, heeft dit net gebracht aan de deur voor mij. Dus ik ga het even filmen. Even uitpakken. Oh, kijk, Kamla. Wat is het voor leuks? Nou, ik laat het jullie even zo zien. Dus allemaal tekeningen zitten erin. Met een gouden stift, Gamba. Gamba Chapo, jullie hebben ook een tekening gekregen. Daniel. Oh, wat lief, met goud en zilver. Mooi ons logo.
En de hondjes. Nou, kijk eens jongens. Wat lief. Kijk eens, Chapo. Kijk eens. Die is voor jullie. Zeg maar dankjewel, Izzy. Oh, ze zien weer een hondje hoor. Wij zijn weer thuis. Het is nu 8:00. En ik heb nu zojuist... we hebben de persconferentie gekeken. Nou, dat is wel even schrikken voor heel veel, denk ik. Ja, moet ik ervan zeggen. Ik vind het heel erg voor mijn lieve vriendinnen allemaal met hun salons en voor de evenementen. Echt bizar. Het is eigenlijk voor iedereen erg dit. Tot 20 mei. Dus het is vandaag 21 april, dus we kunnen nog wel even een maand doorgaan met alles. Ja. Ik denk dat we even weer moeten laten bezinken. Vervolgens ben ik in het huis dingen op gaan meten voor mijn moeder. Want die gaat kussens maken voor ons. Dus ik heb even het zitje hier in de hal. Dit zitje. Het is heel leuk, allemaal op maat gemaakt hier. En dit heb ik net opgemeten. Hier komt namelijk een kussen op. Kijk, dit zijn kastjes. Daar bewaren we gewoon onze slippertjes en sloffen in. En dit is, zoals je ziet, ook van een mooi materiaal gemaakt. Het is hout, maar het lijkt wel aan huid. Het is wel heel gaaf. En hierop willen we dus een kussen. Maar dat wordt wel even lastig kiezen wat voor stof. Misschien gewoon zwart leer. En dan heb ik boven net heb ik hetzelfde gedaan met onze walk-in closet. Nou ja, die zit hier. Dit is ook een bankje, maar dan van goud hout. En die heb ik net ook opgemeten. Want daar moet dus ook een kussen in komen. Want dan kan je gewoon lekker hier zitten en lekker je spulletjes aandoen. Schoenen en zo. Dus ik heb dat net opgemeten en ik ga dat nu doorappen naar moeder. En dan moeten we even samen kijken wat het mooiste is voor erop te doen. Wat voor stof. Maar dan zit het even wat lekkerder. En is het echt een bankje. We krijgen van de week trouwens alle grepen voor alle deuren die nog grepen moeten krijgen. Dus als ik dat binnen heb, dan ga ik onze walk-in filmen voor jullie. Dus dat is wel leuk. Dus ik ga dat even naar mijn moeder doorappen wat de maten zijn. Ik zou ze wel leuk vinden. Dan kan zij beginnen aan ons kussenprojectje. Oh ja, en wat ik nu ook ga doen. En let op, deze verkopen we in de winkel. Ik ga het nu even erbij pakken. En deze ga ik denk ik in huis ophangen. Het is een heel mooi doek van een vrouw met goud en okergeel erin. En die ga ik nu even uitpakken. En dan kan ik even aan jullie laten zien. Kijken of wat jullie ervan vinden. We gaan even kijken waar we die leuk op kunnen hangen. Dus ik ben even actief of zo. Daan zit echt heerlijk, hè? Hoe onderuitgezakt zit jij? Heel lekker. Echt als een zoutzak zit je. En Gammatje ligt daar te slapen. Onze lieverd. En Chappotje hier. Wat ik ook even ga laten zien is dit aan jullie. Onze magazine eraf. Dat vind ik wel leuk om te laten zien. Deze hadden we laatst gevonden in de loods. Dat hadden jullie gezien. Dus die ga ik even een nieuw plaatje in doen. En mijn idee is om boven dit nieuwe dressoir eigenlijk allemaal mooie lijsten te hangen. En dan juist niet zwart-wit, want dat heb ik dan alweer gezien. Maar wel zwarte lijsten, maar juist wel met kleur erin. Mooie foto's van ons, maar ook weer in de kleur van ons huis. Dus misschien kan ik wel mooie foto's uitprinten. En dan eigenlijk net als dit schilderij, wat hier al hangt. Om dan ook overal van die mooie omlijningen in te doen. Met kleur. En dan in burgundy en okergeel dacht ik, en goud. Dus dat is een beetje mijn idee voor die wand daar. Eerst vond ik het fotolijstje een beetje afgezaagd. Maar ja, ik hou toch wel heel erg van foto's in huis. Heel veel mensen hebben dat natuurlijk niet. Maar ik vind het wel heel leuk. Omdat wij zoveel mooie foto's hebben. Ook ik van fotoshoots, van mijn kookboek en alles. Met zoveel mooie herinneringen. Vakantiefoto's, noem het allemaal op. Ik vind het wel heel erg leuk om hier te doen. Dus dat wordt mijn nieuwe project. En ik heb voor mijn kookboeklancering, toen die uitkwam, 14 december uit mijn hoofd in... twee jaar geleden in 2018 kwam hij, 14 december kwam hij uit. En toen heb ik van Color Scan, het bedrijf waar ik mijn kookboek mee samen heb gemaakt, heb ik een heel mooi cadeau gekregen. Nou, die ga ik jullie even laten zien.
Dat is namelijk dit hele mooie schilderij. Met het doek ingelegd. Van zwart, eigenlijk satijnachtig. En dit is mijn allereerste exemplaar. Mijn allereerste kookboek die van de band afkwam. En dat is wel heel speciaal. En die is best wel groot. Maar echt precies alsof we wisten hoe mijn huis eruit kwam te zien. Alsof ze dat wisten. En die wil ik dus in de keuken gaan ophangen. Ik ben trouwens ook al bezig met een lamp. Dat irriteert me ook mateloos aan. En die wil ik dus in de keuken opgehangen, eigenlijk hier. Hij hoeft niet weer heel aanwezig te zijn. Maar ik dacht, we doen hem hier. Of op die wand. Dus ik zit nog een beetje te twijfelen. Maar ik denk dat ik daar mooier vind. Hier komt op dezelfde hoogte als dit. Komt hier nog een kast met lades waar de prullenbakken in gaan. Dus ik heb straks daar een leuk hoekje. Waar ik iets op kan zetten. En dan wil ik daar mooi dat schilderij. Dus dat wordt dan echt mijn leuke hoekje. En misschien hang ik dan wel het kookboek op. En dan moet ik even kijken wat ik eronder zet. Maar ja, zoals jullie zien heb ik genoeg mooie items die ik daar neer kan zetten. En voor nu heb ik mijn boek even hier. Op een hele mooie gouden standaard. En waar heb ik zin in om nu uit te leggen? Deze. Dus in mijn kookboek nog wat kopen. Hij is nu nog te koop. De laatste stukjes zijn nu te koop. We zijn er bijna doorheen. Dus in een anderhalf jaar tijd bijna alles verkocht. Superleuk. Maar ik heb er nog maar een paar. En deze, die wil ik dus in de keuken op gaan hangen. Deze lijst komt dan daar. En dan komen er denk ik ook foto's tussen, spiegels tussen. En ik denk dat ik misschien nog meer van dit soort leuke schilderijtjes wil bestellen. Of bij iemand anders. Dus als jullie iets weten. Ik ga sowieso mijn moeder vragen voor iets moois te maken. Om er ook een mooie tussen te hangen. Maar mijn moeder kan natuurlijk super goed tekenen. Ik weet niet of jullie dat weten. Maar dat kan ze hartstikke goed. En ik ga nu even kijken waar we die vrouw kunnen ophangen. Ik heb ook nog een heel mooi schilderij van mijn oma. En die wil ik, laat ik ook al meteen zien. Dat is gewoon heel belangrijk voor mij. Mijn oma sowieso. En dat is nog iets wat me heel dierbaar is. Dat schilderij heeft ze zelf gemaakt. En dat zijn ook in de kleuren van mijn huis weer heel toevallig. Er zit ook kokergeel in. En die wil ik dus hier gaan hangen. En ik denk dat dat wel de mooiste plek is in huis. En die wil ik daar gaan hangen. En die is ook precies, zeg maar, die breedte. En hij is heel lang. Dus die wil ik daar mooi hangen. Dan zie ik hem altijd. Dus dat was mijn idee voor de gang. Ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden dat ik even een beetje een soort van tour geef wat ik nog wil doen. Hier in onze hal komt nog een anyway door. Dus daar wil ik nog een deur met glas, wat je nu heel veel ziet met staal. Maar ik wil hem dan niet met zwart, maar ik wil hem met messing, met goud. Dus mocht jij iemand weten die zo'n mooie deur maakt of die interesse heeft om hem hier te plaatsen... Laat het ons weten. Ik ben bereid om alles ook te filmen en noem het allemaal op. Leuke reclame voor te maken. Dus laat maar weten. Als jullie iemand weten die zo'n mooie deur kan maken. Of misschien zeggen jullie wel van, ik ken iemand die veel vettere deuren maakt. Wat ook mooi is. Let me know. Zoals jullie zien heb ik hem uitgepakt. Daan heeft er vast. Nou, ik zie hem wel goed, Poppie. Ik denk dat die wel heel goed bij ons interieur past aan. Wat denk jij? Wil jij me eens zien? Wacht. Hier, pak jij de vlogcamera? Moet je mij eens filmen? Ja. Wat vind je? Ja, wel leuk. Je ziet niet zo goed dat het goud is, maar er zitten ook mooie gouden vegen doorheen. Nee, want hij kan best wel een stuk omhoog. Hij moet dan wel echt in het midden, denk ik, van de wand. Maar is het leuk of niet? Ja. Is het te vol? Ik vind het niet te vol, want er gebeurt bijna niks op die wand. Oké, en wat dacht je van hier? Ja, sowieso in het midden. Hij is wel echt mooi, jongens. Laat weten wat je hiervan vindt. Ik verkoop hem, hij is €75. Dus het valt echt best wel mee. Daar? Dat weet ik nu al. Dat vind ik niet leuk. Het wordt veel te druk.
daar dat behang en dan dit marmer. Dat vind ik hier niet mooi. Nee. Nope. Nee, ik vind dat hij daar raar uitkomt. Dat is niet leuk aan. Nee, dat is een no-go. Hier komt nog marmer op, jongens. Dus vandaar nu de vuilniszakken. Want hier komt hetzelfde marmer op ingelegd met tegels als de kookeiland. Als het kookeiland. Die lampjes hier doen het niet. Ja, dat moet ik op aan zetten. Hier, kijk. Ja. Dit past dus precies, hè? Met je, het past niet. Ik zie die hele vrouw alleen niet van dichtbij. Nee, dat zie je ook niet van dichtbij. Ik denk dat dit... Echt niet zo mooi, denk ik. Oh. Niet voor daar, bedoel je? Nee, het is gewoon niet de goede plek, denk ik. Nou, dat weet ik niet. Hoezo niet? Nee. Draai hem nog één keer om. Ik heb hem hier wel heel erg mooi op de vlog. Ja, het is wel heel vet, hoor. Hij past hier echt precies met die grijze wand en dat goud erin. Nou ja, als jij hem dus wilt hebben... Ik heb er nog 6, hij staat niet online, omdat het heel moeilijk verzenden is. Het is natuurlijk een beetje een raar object. Maar als je hem wil, kan je hem gewoon komen ophalen in de winkel. En hij kost maar €75. Dus laat mij het weten. Nou, wij zien jullie morgen weer. Ik ben zo blij met deze bank. Wat zeg je? Ik ben zo blij met deze bank. Hoor je dat? We zijn heel blij met deze bank. Kom, maar kom. Zet op bij mij. 1, 2. Dat is wel heel leuk voor het filmpje als hij het nu zou doen. Oh, gaat hij daar? Ga maar. Gaan we naar papa? Ja, ga maar. Kom maar, papa. Kom. Zielige Kamba, hè? Met je liefes. Met je vachtje. Een gussie, man. Nou, we doen ons best, hè? Allemaal nieuwe haartjes komen er. Dus we gaan eens zien of het met jou goed komt, hè? Dure hond. Helemaal blij. Ik ben heel even terug, want ik heb dus het fotootje gevonden wat ik jullie wilde laten zien. Heel makkelijk. Je kan natuurlijk bij WhatsApp kan je gewoon een woord intikken. Dus ik heb nu doek ingetikt. En ik kreeg meteen die foto. En wat het meisje had toen naar mij gestuurd. Nou, Romeha hangt hoor. Het doek is hartstikke licht, dus makkelijk. Zijn ze nou makkelijk op te hangen? Kijk jongens. Zo ziet het bij iemand thuis eruit. Bij Manon heet ze. Ze heeft hem bij mij gekocht laatst. Moet je kijken hoe mooi. Echt wel heel vet, of niet? Een totaal andere stijl. Maar ik vind het heel mooi staan. Goedemorgen. Zoals jullie zien loop ik weer in de winkel. En heb ik mijn reindersjurk aan van vorig jaar zomer. Ik heb natuurlijk laatst mijn kast opgeruimd. En ik kwam deze tegen. En ik vind hem zo mooi nog. Ik kan hem wel laten zien, maar maak jullie alleen maar gek mee natuurlijk. Want hij is nergens meer verkrijgbaar, denk ik. Maar ik ben er heel blij mee. Dus het is lekker weer. Ik had deze vandaag even aangedaan. Wat ik nu net heb gedaan is, ik heb een te gekke winactie bedacht. Samen met een heel leuk bedrijf. Hierover vertel ik in deze vlog aan het einde van ons vlog veel meer. Want deze vlog komt natuurlijk zaterdag online en dan hebben we weer een nieuwe winactie. Maar dit keer met echt een heel leuk bedrijf ook weer. Dus ik ga het allemaal nog vertellen in deze vlog aan jullie. En ik hoop dan dat jullie sowieso ook meedoen weer met deze winactie. Want dit is wel echt een beetje een te gekke winactie. Jullie vinden alles al leuk wat ik tot nu toe gedaan heb. Maar deze gaat nog wel even alles overtreffen. Vind ik en denk ik. Dus dat is wel heel leuk. Dus dat heb ik net gedaan. Ik heb daar net een uur voor aan de telefoon gezeten met verschillende mensen. Het is nu, hoe laat is het nu? Volgens mij 11:15. En ik ga nu weer beginnen met foto's op Instagram. De winkel die wordt steeds leger. Dat is echt super gek. Maar ja, goed. Ik heb ook iets anders bedacht. Ik ga ook aan private shopping doen. Vanaf nu. Dus dat wordt ook in werking gezet. Daar wordt ook een soort van campagne voor gemaakt en uitleg aangegeven via Insta aan jullie. Wat eigenlijk de bedoeling is, en waarschijnlijk is het nu ook al op Insta gezet, dat je dus een afspraak met mij kan inplannen voor een uur private shopping. Of korter natuurlijk. Maar ja, dus dat vind ik ook wel leuk. We hebben gisteravond natuurlijk nieuws gekregen dat het allemaal wat langer gaat duren. En ja, we moeten even kijken hoe we hier allemaal mee omgaan. Maar ik vind dus private shopping een heel leuk idee. Dan kan ik en afspraken maken daarvoor. En jullie op de hoogte houden van alle nieuwe dingen via mijn filmpjes in de spiegel. Dat werkt toch heel erg goed, ook voor onze webshop. En ik denk dat als je open gaat, dat het ook weer heel erg lastig is hier. We hebben niet een hele grote winkel
om die 1,5 meter te behouden. Dus misschien is dit wel een hele leuke invulling. Dat we private shopping gaan doen. Dus wil jij private shopping met mij? Kledingadvies van mij. Wel naar de winkel. En je kan met mij een afspraak maken. Dus dat is een leuk nieuwtje. En nu ga ik me omkleden. En ga ik weer even wat ik nu aan het doen ben naar jullie op Instagram doen. En dan wens ik iedereen weer een goedemorgen. En dan ga ik weer vragen van wat kan ik voor je doen vandaag. Dus dat. Oké, nou leuk. Ik hoop dat jullie het leuk vinden. Echt gisteravond ook dat jullie het leuk vonden om even te kijken in ons huis. En wat ik allemaal nog wil gaan doen. Ik ben er weer klaar voor een nieuwe dag. En merk heel erg aan mezelf dat ik me helemaal lekker voel in mijn vel. Want ik heb maandag natuurlijk even kunnen uitrusten naar die zonnesteek. En misschien was het wel even nodig. En ik ben er helemaal fris en vrijdag en klaar voor. Dus ik ga jullie straks weer... nog een ander nieuwtje. Dat vergeet ik alweer. Ik ben met heel veel dingen tegelijk bezig altijd. En elke dag heb ik zoveel inspiratie en zoveel ideeën. Dat ik soms helemaal gek van mezelf word. Maar wat ik ook als idee heb. Een nieuw idee. Waar ik ook net voor gebeld heb. En wat ik ook een beetje aan het rondmaken ben. Is om Instagram TV te gaan doen. Insta TV. Want nu maak ik elke keer verhalen en met die verhalen op Insta, die verdwijnen natuurlijk allemaal. En ik wilde al heel lang Insta TV doen, maar ja, jullie weten waarschijnlijk wel dat het gewoon heel veel werk is om ook al YouTube te doen. En de verhalen en Instagram posts en de feed bij te houden. En gewoon te werken, webshopbestellingen, huishouden, dus bla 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 bla. Chocoladevla, bla bla bla. Wil ik ook heel graag Insta TV doen, maar het is natuurlijk weer even iets wat erbij komt. Dus ik heb net Sammy gebeld of zij dat vanuit huis dan wil monteren. Dus zij gaat dan de Insta TV vanuit huis monteren. Stijn die doet nog steeds de YouTube vlogs monteren. En ik moet zorgen dat ik dus en Insta TV ga maken en YouTube vlogs. En natuurlijk alle verhalen en alles Instagram bijhoud. En alle nieuwe dingen op de foto zet voor de webshop. Dus we hebben weer een taakje bij, maar ik vind het wel een heel leuk taakje. Dus elke keer als er nu wat nieuws binnenkomt, is het mijn bedoeling om dat te gaan filmen op Instagram met de Insta TV. Dat filmpje blijft dan staan en dan kan je echt goed kijken. Ik ga dan rondjes draaien. Gewoon wat ik in de vorige vlog deed, daar is goed op gereageerd door jullie. Dus daarvoor denk ik ook dat de Insta TV goed bekeken gaat worden. En daarin geef ik maatadvies, noem het allemaal op. Dus er zijn een paar dingen waar we mee bezig zijn om ons concept eigenlijk nog meer uit te breiden. En dat is dus Insta TV, private shopping... En ik ben elke week weer bezig met een zaterdag een winactie rond te krijgen voor jullie. Dus onze weken gaan heel snel. Ik ben heel veel aan het regelen. En ik hoop dat jullie dat leuk vinden. Maar ik weet het wel zeker, want ik krijg zoveel lieve berichtjes van jullie allemaal. Dus onwijs bedankt daarvoor. En nu gaat de kletskous weer stoppen met kletsen. En ik ga nu weer werken. Dus ik ga nu weer omkleden. Ik hoop dat jullie het heel leuk vonden. Ik ben in ieder geval helemaal in de mood. En... ik hoop dat jullie het leuk vonden even om mijn uitleg aan te horen. Waar ik allemaal mee bezig ben, zowel. Oké, tot straks. Een heel lief pakketje binnen. Echt. Lieve Daniel Romee, wat een rot periode dit. We hopen dat alles goed gaat in de winkel en we kunnen niet wachten om weer te komen werken. We missen jullie en veel succes in de winkel. Hopelijk tot snel. Stino, Martin, Semmert en Menonnie. Leuk, hè? Wat lief, hè? Special delivery staat erop. Kijk eens. Een taartje, nou. Wat lief. Donuts. Oh, mijn god. Donuts. Oh, leuk, we zijn hier echt heel blij mee. Super lief, meiden. Oh, we missen jullie ook. Ik heb mijn telefoon ook. Daan gaat jullie ook even bedanken. Ja, moet je even naar hem toesturen, even een fotootje ook, als je wil. Oh, wat lief, hè? Oh, dat is wel heel leuk, van. Nou, we love you too. Wat wil jij? Ja, dat is echt stom. Ja, gewoon overnieuw. Wat wil jij? Ik neem deze. Oh mijn god. Ah, ik neem deze. Dankjewel. Vet lief. Wij eten echt gewoon bijna niks hier, hè? Nee. En wij kopen ook elke keer niks. Dus echt niet. We hebben ook niks hier, dus we gaan hiervan genieten. Dankjewel. Oh, super lief, meiden. Hi lief allemaal, daar ben ik weer. Het is inmiddels 4:00. De laatste keer dat ik jullie sprak was het 11:15. En het is alweer. Er is weer heel veel gebeurd vandaag. Er zijn heel veel klanten langs geweest om pakketjes op te halen. Ik heb heel veel foto's gemaakt voor jullie. Veel vragen beantwoord. Zoals jullie zien heb ik nu een nieuwe jurk aan. En die zal ik jullie even laten zien. Die is nu net binnengekomen. Maar we hebben er maar één binnengekomen.
Dus ik ga hier nu niet een Instagram TV van maken natuurlijk. Het is een stretch luipaardjurk. Hij is geweldig. En ik draag maat M. We hadden ook weer het zwarte jumpsuit op voorraad gekregen. Die iedereen zo mooi vond. Dus die staat nu ook weer online. En voor de rest heb ik met Paul van Leek van de overkant van de nieuwe ijssalon die zaterdag open gaat. Heb ik met hem afgesproken om iedereen die hier private shopping komt doen. Die kan dan een gratis ijsje bij hem halen. Dus dat is leuk. Daar heeft hij net flyers voor gebracht. Die zal ik meteen even laten zien. Nou, volg allemaal even. Ik zal het even hier in beeld zetten. De nieuwe ijsfabriek van Paul. Die hier aan de overkant gaat komen. Dat is leuk. Als mijn volgers, jullie dus, hem ook willen volgen. Want nou, dat heeft iedereen gewoon nodig in deze tijd. En wat is een volgje nou voor iemand? En hij wordt er super blij van. En ik ook, als je het doet. Dus doe dat eventjes. Voor de rest, wat is er nog meer gebeurd tussendoor? Nou, naar boven, naar beneden gerend. Mensen opgebeld. Sommige klachten opgelost. Maar ook heel veel mensen weer blij gemaakt daardoor. Elke keer de telefoons opnemen van de mensen die vragen hebben. DM's hebben we gedaan. Ingepakt. En ik heb dus nu net deze jurk aangedaan om te passen en kijken hoe die staat. Nou ja, er zit dus heel veel stretch in. Ik draag een maatje M. En dat is het eigenlijk. Er stond weer een klant voor de deur, vandaar dat ik even zo raar wegkeek. Maar ik ga nu weer verder om deze jurk in het systeem te zetten. Met de bijbehorende foto's en stickers en noem het allemaal op. Elke keer als ik ergens mee bezig ben, komt er iemand weer wat ophalen of worden we gebeld. Dat zijn de bestellingen geluidjes en daar word ik heel vrolijk van. Nou, ik heb nu... Sorry hoor. Jezus, einde van de dag hè. 4:15. Ik heb hem hier ingezet. En dan ga ik even kijken hoeveel ik ervan heb. Dan weet ik dat voor de maatserie. Dan kan ik die helemaal erin zetten. Even tellen. Om even te laten zien wat ik nu aan het doen ben. Ik ben hier alles aan het doos, uit de doos aan het halen. En even de maten aan het tellen. Hoeveel we hiervan hebben. Elke ochtend, ik was net aan het tandenpoetsen, dat is een beetje raar geluid, maar elke ochtend gaat Gamba bij Daan op schoot zitten. In de meest gekke houding. Zo schattig. Het zijn echt beste vriendjes. Chocootje, kom je ook? Chocootje, kom je bij mama dan? Kom. Kom je bij mama? Of wil je naar de winkel? Jij wil naar de winkel, hè? Ja, naar de winkel. We gaan nu naar de winkel. Het is vandaag, jeetje, welke dag is het? Donderdag. Oh ja, donderdag. Dus we gaan nu zo naar de winkel en dan ga ik me daar even opmaken. En dan zijn we weer bijna klaar voor een nieuwe dag. Het gaat snel. Morgen wordt deze vlog alweer gemonteerd, dus dit is het laatste dagje vlog voor ons. Zit onze kast erbij? In deze onze vlog? Kast? Nou ja, ik wilde dat filmen, maar... we hebben die handgrepen nog niet. En ik vind het echt heel jammer. Ik dacht, als we de kast gaan filmen, dan wil ik dat wel meteen goed doen. Snap ik. We kunnen volgende week ook de wasbakken erbij. Ja, dus dan weten jullie dat nu, dat ik volgende week... Je bent ook een hele gekke hond. He. Hij is zo leuk. Een hele gekke hond. Je bent even lelijk, hè, met je vacht, maar ja. Hij is de leukste hond die er is. Papa is ook hartstikke gek op jou. Hoe lelijk je ook bent. Gamba. Nee, je bent niet lelijk hoor, schatje. Ons maakt het niet uit. Al mag het natuurlijk niet zo zijn. Hè, met je vacht, hoe je er nu uitziet. Maar we doen ons best. Ja, ga je mee? Ga je mee? Ja! Kijk, zie je hoe blij die wordt? Het is zo schattig. Ga je mee? Kom dan. Kom dan. Ja, naar de winkel. Ze wil altijd zo graag mee. Jullie blijven ook nooit alleen thuis. Mijn honden die zijn nooit alleen thuis. Ze zijn altijd bij ons. Echt helemaal niet in deze tijd. Echt bizar. Heb je wel door hoe leuk leven jij hebt? Heb je dat wel door? Ja. Gaan we naar buiten dan? Oké, kom. Kom. Hi allemaal. Nou, daar sta ik weer in een andere outfit. Dit niet zomaar, want we gaan een hele gave winactie weggeven. Ik heb er een paar dagen geleden al wat over verteld.
En nu ga ik het een beetje toelichten en uitleggen. Als deze vlog online komt vandaag en jullie nu dit kijken, dan hebben wij zojuist een hele gave winactie online gezet met Noah Lux. Nou, Noah Lux die maakt hele gave neonlampen, om het zo maar te zeggen, maar dan van vormen. Zo hebben ze ook het Reinershoofdje, die laat ik zo wel van jullie zien, hebben ze aan ons gegeven en gemaakt. En wij gaan hier een winactie mee doen met dit te leuke bedrijf. Dus sowieso ga ik hier nu even de naam Noah Lux in beeld brengen. Volg hun even, want dat is ook iets wat je moet doen voor deze winactie. Nou, om het goed uit te leggen is dat zij 3 prijzen weggeven aan al onze volgers als we 10.000 volgers behalen op YouTube. We zitten nu op de 9.100 volgens mij. En we moeten er nog even wat. Dus ga vooral allemaal subscriben op dit YouTube kanaal. Als we 10.000 volgers hebben, dan gaat heel die winactie eruit. Dus dan krijgen we 6 prijzen, waaronder dit setje, deze slippers. En dan geef ik ook nog dit tie-dye shirt erbij. Dus hoe je het moet zien is dat Noah Lux 3 prijzen weggeeft en wij ook 3. Dus het wordt een te gekke winactie. Iemand kan dit setje winnen. De slippers worden gewonnen. En iemand kan dit shirtje winnen. Dus wij geven deze 3 prijzen weg. En Noah Lux geeft een Reinershoofdje weg. Nou, dit hebben ze gemaakt. Hoe mooi is dit? Dat hebben wij dus van hun gekregen via de post. En toen heb ik ze benaderd. En zij vonden het super leuk om met ons deze zaterdag winactie te doen. Alleen deze winactie duurt natuurlijk wel wat langer. Want we moeten eerst zien als ze het volgens op YouTube hebben. Nou, zij geven dit Reinershoofdje weg. Plus nog 2 andere prijzen. Eentje dat je er gewoon zelf één mag designen. Dus een custom. Dus je mag gewoon bij Noah Lux 1 lamp zelf verzinnen. Of je nou je logo wilt of een tekst of noem het maar op. Dus we geven deze weg, een Reinerskopje, 1 custom. En ze geven nog 1 andere weg. En dat is eentje van hun webshop. Dus eentje die gewoon al klaar is, maar ook super leuk. Want ze hebben bijvoorbeeld teksten als girlboss. En ze hebben avocado's. Ze hebben alles met dit leuke neonlicht. Dus wij doen er een neon outfit bij. En ik denk dat we zo een hele leuke neon actie hebben samen. En ik ben helemaal blij. Dus ik hoop dat iedereen zoveel mogelijk hun best doet. Ook ga je aan je vriendinnen vragen. Aan je familie, vrienden. Ga vragen om ons allemaal op YouTube te volgen. Als we 10.000 volgers hebben, dan gaan deze prijzen er allemaal uit. En ja, ik hoop dat we dat snel kunnen doen natuurlijk. En dat we 6 mensen blij kunnen maken. Dus dat was eigenlijk het verhaal en de uitleg van de winactie van deze dag. Hij gaat dus niet maandag al uitgeloot worden. Want we moeten dus eerst wachten tot we de 10.000 volgers behalen. En dan kunnen jullie winnen. Dus ik zou zeggen, doe mee. Ik ben heel erg benieuwd wat jullie hiervan vinden. Ik heb onwijs mijn best gedaan om weer zo'n leuke winactie voor jullie te regelen. We hadden vorige week natuurlijk Richmond en nu hebben we dus Noah Lux. En volg hun ook even, want dat is sowieso een vereiste om te winnen. Maar om alles heel erg duidelijk te weten, kijk op onze Instagram. Die staat ook hier. En kijk eventjes wat je allemaal moet doen om deze prijs te winnen. Nou, ik hoop dat ik het zo duidelijk heb uitgelegd. En hartstikke veel plezier met winnen. Succes ook. En volg ons allemaal op deze leuke YouTube vlog kanaal. Volg ons allemaal op ons leuke YouTube-kanaal Reiners Food Fashion. En ik hoop dat we zo snel mogelijk van start kunnen met de pakketten weggeven. Hoe leuk. Kom maar, jongen. Ik heb een visje met de glaasglas erop. Ga kijken dan, wat is dat? Ga eens kijken dan. Ga eens kijken, Gamba. Nu gaan we vloggen. Oh, kijk, daar gaat hij weer. Ze snappen er niks van. Wat doen jullie? Ja. Mama. Zo schattig. Oh, wat is dit dan? Snap je niet wat dit is? Wat een schat. Wat heet hij? Oh, dit is zo leuk. Gamba, hey, jongen toch. Leuk thuis komen. Daan aan de kokerel. Vertel eens wat je aan het maken bent voor mij. Lekker tortillas maken. Oh, wat lekker. Oh, je hebt ook al kaas gerast. En mais. Oh. Nou, wij komen net uit de winkel. De hondjes en ik dan. Ging goed? Ja, ging goed. Oké, mooi. En leuk, ik heb al 4 private shopping afspraken. Oh, leuk. Leuk, hè? En nou ja, voor jullie, daar was vandaag thuis. Die heeft thuis heel veel gedaan. Die heeft boodschappen gedaan. Mega veel, volgens mij. Echt heel veel. Draagt een nieuwe jurk.
Die ik trouwens weer opnieuw heb besteld, want hij is helemaal uitverkocht in een paar uur. Dus hij komt nu dinsdag weer binnen. Dan weten jullie dat. Dus ik zit er, ik ben er mee bezig. Ik ben lekker bezig, hè? Dus ik kom thuis en ik word verrast. Want Daan is aan het koken en je doet zelfs tomaatjes. Nou. Ik vind het lekker, toch? Ja, jij niet, toch? Nou ja, ik vind het niet vies. Maar ik hou niet van rauwe tomaat. Ik hou sowieso niet van rauwe kost. Nee, Daan houdt van alle groentes. Maar niet van rauwkost. Dus geen paprika en tomaat en sla en zo. Maar hij vindt dus wel alle groentes lekker. Bonen, broccoli, bloemkool, andijvie. Alles vindt hij lekker. Doperwtjes, wortels. Broccoli. Nou, ik ben echt heel benieuwd. Wat lekker zeg. Oh, je hebt ook courgette gehaald. Ja. En hier zijn ook al stukjes uit. Uit deze tomaatjes. De bovenkantjes moeten eruit, toch? Oh, de bovenkantjes weer uitgehaald. Moet toch? Ja, leuk. Nou, echt leuk. Fijn zo thuiskomen. Ik ga lekker even wat lekkers aandoen. You know me. Ik ga meteen weer even mijn joggingje pakken. Al zit deze ook heel lekker hoor. Maar ik vind het gewoon heerlijk om even lekker alles lekker even te wassen. Mijn gezicht schoon te maken. Lekker jogging aan. En eten, want ik heb honger. Hij heeft zelfs courgette gesneden. Nou, dat Dani courgette snijdt is een wereldwonder. Hè? En tomaat is ook een wereldwonder. En ik ga laten zien wat Daan vandaag gedaan heeft. Want die heeft dus weer boodschappen gedaan, jongens. Hij heeft ook lekker kaas geraspt. Jam. Oké, komt ie. Na 1. Ba, kroephoek. Snoepjes, buggles, chips, popcorn, koekjes, Mars, koekjesrepen, KitKats, Lion, Tix, Snickers. Oh mijn god, erg dit. Lila zegt erg. Nou, de koelkast filmen. Heb je nou allemaal chocoladerepen in de koelkast gedaan? Bros en Mars. Oh, my favorite. Nou, lekker groente, fruit, eitjes, Yakult. En heeft hij ook, jongens, voor mij. Dat vind ik echt heel erg lief. Is hij naar de kaasboer gegaan. En heeft hij kaasjes voor mij gehaald. Wat ik echt heel lekker vind. Een époise. Deze vind ik super lekker. En een manchego. Nou, echt geweldig. Hij heeft ook kaas gekocht. Hier staat ook nog een hele la met drankjes. Nou, dit ziet er al top uit. Dit ziet er ook lekker uit. En dan heeft hij, ja, de vriezer gevuld. Nou, daar komt hij. Wat is wat? Aardappeltjes, shawarma, kip. Nou, daar ligt al het zalm nog wat we allemaal hebben van die 4 kilo. Vissticks. Oh. Ijsjes van Oreo, een KitKat. Oh mijn god, jongens. En dit is dan de gezonde la. Snijbonen, tuinerwten, spersieboontjes, spinazie à la crème. Volop. Oh, lekker. Allemaal groentes. En dan hebben we hier een la met wat slechtere dingetjes. Pizza, ovensnacks, aardappelgratin. Oh, en dan heeft hij hier een hele la vol met... Is het allemaal gehakt en kip, Daan? Ja. Hele la vol. Ja. Oh mijn god. Hoeveel zijn dat er wel niet? 1, 2... Nee, ik weet niet. Jezus. Oh. Je hebt echt heel veel gehaald. Ja. Heb je ook in de voorraadkast weer dingen aangevuld? Ja. Nou, ga ik die ook nog even filmen voor je? Heerlijk is zo'n man. Hij is echt heel lief. Soms kan ik hem wel achter de bank plakken. Mm. Maar hij is toch wel heel erg lief. Oh, pita broodjes zie ik. Tortilla's, lasagnebladen. Oh, ik zie ook erwtenpasta en kikkererwtenpasta's. Oh, wat heerlijk. Ik zie rookworsten, chorizo,
Nou, ons voordatje is er goed aangevuld. Nou, het is toch super fijn? Ik heb vanochtend aan Daan gevraagd van, kan jij dan boodschappen doen? Want ga ik werken, want hij voelde zich niet zo lekker. Nou, toen is hij dus naar Albert Heijn geweest, hij is naar de Macro geweest en hij heeft kaasje bij de kaasboer gehaald. En wij hoeven dus weer een paar weken, denk ik, gewoon lekker geen boodschapjes te halen. En dat doen we niet om te hamsteren, maar dat doen we gewoon omdat we zoveel werken. En in het weekend is het heel druk natuurlijk bij supermarkten. Dus ik ben heel erg blij dat hij dit weer gehaald heeft, want dan kunnen we gewoon weer een paar weken vooruit. En we besparen onwijs veel, nu we dus niet meer uit eten kunnen. Het ruikt echt heel lekker. Ja. Ja, ik moet hem even wat midden op het gas zetten, want hij valt bijna. Cool. En die courgette moet je ook mee bakken, hè, Poepie? Ja, maar ik doe het gewoon dan moet ik het water. Oké. Nou, ik laat het zo gaan. Ik ga even lekker zitten. Nou, normaal ligt Daan hier, dat weten jullie. En nu ben ik even lekker aan het relaxen, want ik heb nu gewerkt vandaag. En ik moet echt mijn voeten schoonmaken. Die zijn vies. Maar ik heb dus gewerkt vandaag. Superleuk dat jullie zo positief reageren op de private shopping. Daar ben ik er heel blij mee. En ik vind het ook heel gezellig. Ik bel iedereen op die contact met me neemt. Of ik was terug. En dan... Hi, kom maar. Hey, schatje. Kom maar. Hallo, lieverd. Oh, ik kom nu lekker bij mij zitten. Kom maar, Poppy. Oh, mijn baby. Dus... gaat hij zitten. Lekker. Dat ik zeg, dus ik ben heel blij met alle private shopping mensen. Het is nu donderdag. Morgenochtend verstuur ik deze beelden weer naar Stijn via WeTransfer. En dan gaat Stijn van het huis, gaat ze dit weer in elkaar zetten voor ons. Ik heb nog geen IGTV kunnen maken. Dat komt denk ik volgende week wel. En wij gaan na het eten lekker relaxen. En dan morgen, de laatste dag, en hebben wij weekend. En dan hebben we 3 dagen weekend, want het is Koningsdag maandag. En aangezien wij met Pasen hebben doorgewerkt, gaan we met Koningsdag dicht. Dus dan hebben we 3 dagen weekend en daar heb ik heel veel zin in. En de hondjes ook, hè, Gamba? Oh, Gamba is een uurtje weer, hoor. Ik ga hem even filmen. Ga je weer rennen? Ga je weer aan het rennen? Wat zeg je? Nee hoor, er zit wel genoeg groente in. Kijk, daar gaat hij weer. Wat dan? Wat dan? Ga jij naar dan? Ik hoop dat het lekker weer wordt de komende dagen. Vandaag was het mega lekker weer. Het ziet er op zich wel oké uit. We gaan weer veel met jullie wandelen en veel tijd aan jullie besteden. Hè? Hij gaat me nu uitdagen. Kijk. Ga je me uitdagen? Wat dan? Wat dan? Wat? Nou, ik ga even lekker relaxen. Oh, kijk. Hey. Oh. Viel je? Ja, je viel. Ja, je viel. Nou, misschien dat ik zo meteen nog iets kan vloggen voor jullie. Wat ik al vertelde vanochtend is dat ik de kledingkasten volgende week ga filmen als ze af zijn. Dus dat is ook leuker voor jullie en ik vind het dan leuker om ze te laten zien. En misschien dat ik zo nog iets film. En anders hoop ik dat jullie dit weer een hele leuke vlog vonden. Ik vond het dan heel divers dit keer. Van alles en nog wat door elkaar heen. En subscribe en vergeet niet mee te doen aan onze winactie die dus nu online staat. En die ik net zo goed mogelijk heb geprobeerd uit te leggen. En dan voor extra uitleg kan je naar Instagram gaan. En vraag gewoon iedereen om je heen om ons te helpen en om ons te volgen op Facebook. Oké. Okay.